Welkom bij het programma Gewest Friesland. Alle weekend is dat er en dat liet zien de reportages van Gewest tot Gewest dat die tussen 1964 en 2004 van de nationale televisie West had. Met hele leuke, aardige reportages waarin we zelf leren kennen hoe het verliezen van Friesland er om tagong. We zullen het haar over met Johan van der Zee, want die had de meeste van die reportages maken over een verzekering van skippen. Nou, dat is logisch. Het is ook logisch dat dat op skills is, want er binnen een heel soort skippen en er weer een heel soort skippen. Maar dit is toch wat hoors. Mijn heren, voor we verder gaan met de verkiezing, wil ik eerst even een toast uitbrengen op onze 401-jarige bul. Proost. Proost. Het is voortreffelijk. Je wordt lid van de Bul als je dus opgegroeid bent in een van de 5 Oosterse dorpen. En in mijn geval, ik ben dus voorgedragen door een ander lid. Nou ja. En je moet een monsterboekje hebben. En je moet een monsterboekje hebben. Voor ik hier kwam heb ik dus een aantal jaren buiten gevaren. En op die basis ben ik dus lid geworden van de Bul. Heel oud archiefmateriaal over de Bul is er niet. Er zijn alleen wat prenten en foto's van mensen en schepen die bij rampen betrokken waren. Het oudste document stamt uit 1831. Een brief aan koning Willem I. Siri, geven met deze schuldige eerbied te kennen dat de gezamenlijke zeevarenden van Oosterschelling sedert onheugelijke jaren een buidel onderling hebben opgericht om bij verlies van hun schip of leven ter zee nog enige gelden terug te kunnen bekomen, hetzij tot wederaankoop van zeeklederen of tot steun voor de nablijvenden, op volgende wijs: dat iedere zeeman voor de reis inlegt 1 gulden en bij ramp daarvoor 40 gulden terugbekomt. Heeft u wel eens een uitkering gehad? Ja, ik heb 1 keer een schip verspeeld en dan heb ik dus 100 of 80 gulden gehad. Ja. Kon u daar wat mee? Nou, eigenlijk niet. Maar goed, het was een symbolische uitkering eigenlijk. Is Ja. de Bul ook een symbolische vereniging nu? Gedeeltelijk. Het is natuurlijk in de eerste plaats een verzekering. Maar aan de andere kant is het toch ook wel een vereniging van zeevarenden. Of ex-zeevarenden. Ja. Wat is het belangrijkste? Ik dacht, als u het mij vraagt, dat nu het belangrijkste is dat je met zeelieden onder elkaar bent. 1 keer per jaar. De Bul is veel ouder dan de brief aan de koning. Precies weet men het niet, maar hoogstwaarschijnlijk is de grootschippersbuidel in 1587 gesticht. In die tijd woonden er op Oosterschelling boeren en zeelieden. Juist toen bloeide de zeevaart op, maar het was ook gevaarlijk. Piraten lagen overal op de loer en de schepen waren kwetsbaar. Is het een wonder dat de zeevarenden zich verzekerden? Overal ontstonden schippersbuidels, zo ook op Oosterschelling. Die is als een van de zeer weinigen overgebleven. De penningmeester van de Bul is een boer, want een zeeman zou te veel afwezig zijn en de betalingen moeten doorgaan.
Iedere eerste vrijdag in januari is het bestuursvergadering. De buulvlag wappert dan voor het huis van de penningmeester en de eenden komen op tafel. Mijn heren, ik geloof dat iedereen voorzien is van een eendvogel. Ik stel voor dat we beginnen te eten en ik wou graag een klein ogenblikje stilte voor de tijd. Ik dank u wel en ik zou zeggen, eet u bijzonder smakelijk. Laat het u smaken. Het ziet er allemaal lekker uit, dus het zal wel gaan. Ja. Zo, wij gaan nu in de feest. Doe maar even een tuut, want dan... Ja. Jongens, zet je aan. Dan steek ik het even een tuut. Ja, het is typisch, hè, want een vogel zit het meest op zijn borst, hè. Bij vrouwen ook, hè? Ja, dat wou ik nog niet zeggen. Het meeste. Dat is wel een wetswaan. U wist dat al wel, Cupido, hè? Nou, het is niet omgaan. Hij was natuurlijk wel vaak op zee, maar het is hem niet omgaan. Nee. Nou, toen zei de smakelijk eten, heren. Ja, dank u wel. Ik heb het alleen maar geprobeerd, het is prima. Hij gaat in ieder geval. Uitstekend, zeg. Gewoon gezellig. Je ziet allemaal collega's dan weer. En ja, kennen waar je ook meegevaren hebt. En dan kom je overal en kom je dan weer boven water. Wat is warme ketel? Ja, dat is iets lekkers, hè. Dat moet je zelf geproefd hebben. Dan vergeet je het nooit weer. Warme ketel begint met 24 flesjes bruin bier. Dit wordt eerst gekookt tot 70 graden. En dan komt, als het op 70 graden is, dan doen we de bruine suiker erbij. En dan de 3 flessen brandewijn. En dan weer wachten tot 70 graden is. En dan wordt het uitgeschonken. Notulen der algemene ledenvergadering van de Grootschippersbuidel, gehouden op vrijdag 16 januari 1987 in Zonnebeeld. De ledenvergadering is op de derde vrijdag in januari. Net als de penningmeester is ook de secretaris geen zeeman. Die functie wordt sinds mensenheugenis vervuld door de hoofdonderwijzer van de school in Horen. Een onderwijzer kan immers lezen en schrijven. Secretaris en penningmeester blijven vast in het bestuur. De andere leden roleren. En iedereen wil graag. Al was het alleen maar om de eenden. Als bespeler blijken nog te functioneren, zodat het programma normaal kan worden afgewerkt. Dat ook anderen de buul een warm hart toedragen blijkt als de vergaderden na Arend Schierkolk flink te hebben gevuld, de millen verlaten om aan tafel te gaan voor de traditionele maaltijd. Het smaakt lekker hoor, als je er een keer mee begonnen bent, dan is het goed. Hoe je een andere dag voelt, dat is weer wat anders. Zijn de mensen die het straks drinken, zijn die kritisch? Die zijn over het algemeen vrij kritisch. Het moet goed zoet genoeg wezen, het mag niet te zoet wezen. Het moet op temperatuur wezen, het mag niet te warm wezen, dan zou dus de alcohol eruit gaan. Maar het moet ook niet lauw worden. En dan hoort de oudste man, die hoort dus het eerste te krijgen. En die weet het? Die hoort het te proeven, die weet het na alle jaren, weet hij wel hoe het moet smaken. Nou, proost hoor, daar ga je. Proost. Je bent testen, als het goed is. Wat is heet hoor. Maar is wel lekker. Heerlijk, heerlijk. Ja, ja. Bij warme ketel hoort bargeskop. Gerookt spek van de varkenskop dat op roggebrood gegeten wordt door alle leden van de buul, van matroos tot kapitein. Op Oosterschelling zijn geen rangen. Een kapitein heet Jan of Piet of Klaas. En een matroos heet ook Jan of Piet of Klaas. En dat is juist zo bijzonder hier om Oost. Daarom kan de buul ook 400 jaar lang bestaan.
Anders was dat natuurlijk onmogelijk. In het hele land zijn soortgelijke verenigingen zijn er niet meer. Alleen omdat daar het rangverschil ging gelden. Hier geldt dat niet. Gelukkig niet. Hoe komt dat? Dat komt omdat de mensen hier natuurlijk vroeger veel op elkaar aangewezen waren. Het waren buren, het waren vrienden. En als je nu voor de mast voer, was kapitein, dat maakte niks uit. Als je thuis was, dan hielp je elkaar en dan stond je voor elkaar klaar. En dat is nog steeds zo. Oosterschelling. Jongende mooie slokjes die te willen ha. En het eindigt in Zonnewend, dat vind ik zo mooi in Hoorn. Zonneweelde. Zonneweelde, ja. Prachtig. Maar de vereniging slaat nergens op natuurlijk. Nee, maar hij is er nog wel. En dat is 400ste seizoen dat het de oudste verzekeringsmaatschappij wereld is. En het gekke is dat ze willen alle je lid wezen. De mensen matten wennie van formeren, dus Midslaan ken al net, en dan alle oostelijke plakken en dan was het monsterboekje. Dan is het lidwezen van de buul. Ja. Nou, dat willen ze al hier. En vroeger waren er aan het eind weer nou echt nog wel maar een verlotting en dan kost aardig wat winnen. En er had een tijd geweest dat de skippers er wat omheen. Ja. Als er wat gebeurde, dan weer er geld om een nieuwe skip te kippen, zo net, maar toch om weer een beetje door de tijd te komen. Ja, nee, en een prachtige, gezellige joen natuurlijk. Dat is, in Grauw is dat ik nou, die een oude ziektekostenverzekering, hebben ze weer nieuwe libben hierop. Iedereen betelt een paar euro of zoiets. En in onder de 65 die het ziek is, die krijgt een fruitmansje. En 200, 300 maalje van Grauw, die komen één keer in die keer bij elkaar. En dan eten ze iel en oude never drinken ze dan. Nou, dan hebben ze gezellige jongens. Nou ja, op Schilg is het dan bargerskop en een warme ketel. Ja. En ze hebben dus echt een lied. En ik had het maar verkeerd met het jongens over het algemeen aan het eind. Maar ik had het nog maar op het begin jongenlid. Want anders dan weer het een beetje raar uit de moeilijk komen. Jongen, heel fleuren bij. Nou, we blijven even bij jongen. 1985 is deze reportage. Maar het gaat net alleen hoe jongen, ja, het gaat de Staverse mist hoor. Dan weet je het. Ja, die misthoorn die maakt vaak heel veel lawaai en die roept de toeristen hier eigenlijk naartoe en alles wat op het water vaart. En ik schreeuw ook vreselijk hard en ik probeer de mensen ook even naar me toe te krijgen die straatmuziek maken. Daar die vergelijking. Nou staan we hier bij de Noorderdiek, daar heb je ook een liedje over gemaakt. En waar gaat het over? Die Noorderdiek, dat is een liedje over de vervuiling van eigenlijk de kleine man. En in dit geval ook de watertoerist. Dan gooien ze het afval vaak zo overboord en als je hen dan betrapt, dan zeggen ze, ja, heb je dat iets per ongeluk aan? En dan loopt ze ons langs de dik en dan leidt er soms van alles. En dan leidt ook wel eens een dode Duitser. Dan denk je, nou die is ook per ongeluk weggooid, hè. Ik maak de laatste kuier langs de Noorderdiek. Er ligt een heel soort rotzooi voor alle soort plastic. Maar ook klein wat anders, de broeier in de zon, het was van rubber, het leek op een ballon. Ze gooien ook alles voet, het is een groot schandaal en ik snap niet dat zo smut. Waar is toch hun moraal? De dik die leidt je vol, ik snap niet dat zo smut. Ja, de meesten, zij gooien ook alles voet. Want ze gooien ook alles voet, het is een groot schandaal en ik snap niet dat zo smut. Waar is toch hun moraal?
Ze tikken uit je volle heen, ik snap niet dat zo'n smut. Ja, de meesten, ze gooien op alles goed. Ja, de meesten, ze gooien op alles goed. Ja, ik ben vorige winter heb ik met een boek aan het schrijven geweest, nog een wraak van een stilter. Ja, door een seksueel frustreerde haan. En daarnaast nog een berg gedichten enzovoort. Oh, ja, ik fantaseren, hè. Fantasie. Ik heb 2 linkerhanden, ik ben aardtechnisch. Ik ken niet meer dan Asbach leeg in een auto. Maar ja, dan, ik heb wel wat fantasie en dan probeer ik daar een beetje met te spelen. De diepzeekalkoen, die komt van oorsprong uit China. Op die rijstvelden was hij altijd. Maar die is langzamerhand, die worden dan nog wat bejaagd. En die overwinterde hier altijd in Nederland bij een meelfabriek. En dan wordt er wat graan, valt er wel eens in het water en daar overwinteren ze dan. En in de zomer zit hij op het ogenblik hier altijd op het Vrouwenzand, hier bij Staveren. Daar is vroeger ooit eens een keer een dwaze vrouw geweest en die had er een berg graan weggegooid en dat leidt er nog steeds. En dat pikt de diepzeekalkoen dan op. En zoals hier is de diepzeekalkoen, die kan zich niet op het land voortbewegen, alleen in het water. Want die heeft geen poorten, die heeft schroeven eraan. En hieronder die zit de donorvlieg. Dat is een sociaal ingesteld insect. Die zie je bij meesten met bloedarmoede. En die skiert natuurlijk tekort, dus dan pikt hij bloed van een gezond mees af. En dat geeft hij weer aan iemand die dat echt nodig heeft. Nou ja, zo'n beesten die ik heb er 100.000 van verzinnen, bij wijze van spreken. Ik kwam een keer bij tante zien op een bakje thee. Maar als nog op dat bakje thee, ooit een keer, oh nee, nee, spritsen, spritsen. Oh, wat wezen fijn. Ik lust ze wel bij pakken vol en ooit een zitje pijn. En daar leidt er hoor, een hashok van de KLM, dus ochtends heel schepvol. Maar toen hij weer bij het basie kwam, had hij het buikje vol. Spritsen, spritsen, oh wat wezen fijn. Ik lust ze wel bij pakken vol en nooit een centje pijn. Een hongerstaker wil niks, hij slechts water uit te kraan. Dat het een zaakje overleeft, want hij zou spritsen staan. Solo. Je treedt ook veel op? Maar niet zoveel hoor. Ja, af en toe dan vragen ze die wel eens. Maar dat is, ik hoop wel dat dat verandert. Want als het mij lijkt, dan wil ik wel vaker optreden. Hoe zijn overwegend de reacties van mensen? Nou, vooral bij de jongeren. En dan zeg ik bij de jongdenkenden, dan slaat het wel aardig in. Maar ja, voor de echte fatsoensroeker, echte fatsoensraker, daar is helemaal niks voor. En vandaar ik die LP ook aan hun opdraag. Het instrumentale nummer dus. Speciaal zonder tekst voor de fatsoensrakers. Waarom zonder tekst? Maar dan kunnen ze hun niet storen. Ik ben op het ogenblik met een stukje wat aan het maken van, er zit een worm in mijn hoofd. Op het ogenblik met een gang. Er zijn veel mensen nou, die zitten hier maar in de bovenkamer maar te wurmen eigenlijk. En amateur psychologen, die maken er dankbare gebruik van. Zeggen, nou die ben ook gek en zo. De beunhazerij eigenlijk in die wereld. Sommigen vinden mij abnormaal. Maar ik herskijd dat allemaal. Bij de massa val ik uit de toon. Volgens mijzelf ben ik heel gewoon. Ik heb een worm in mijn hoofd. Door het oor van iedereen. En voor wie mij niet gelooft. Ik heb een worm in mijn hoofd.
Soms een ezel, soms een vos. Het is vaak een tiezenbos. Heel vaak bommen in de kop. Dan doet de worm klap, klap, klap. Voel geknaag in een hersencel. Duurt niet lang, een halve tel. De worm zit in het nauw. En heel even roep ik au. Er zit een worm in mijn hoofd. Door het oor van iedereen. En voor wie mij niet gelooft. Er zit een worm in mijn hoofd. Worm in mijn hoofd, worm in mijn hoofd. Er zit een worm in mijn hoofd. Er zit een worm in mijn hoofd. Door de Bleker, prachtig verhaal van Doer. Ik heb een worm in mijn hoofd. Reportages maken door Sepke Dijkstra. Ja. Waar is Sepke Dijkstra? Want die ken ik niet. Sepke Dijkstra wie stagiaire bij u. Ik weet net dat dit uit zijn stageperiode was dat. Hij had echt nog wat reportages maken in een moment dat ik er net wie. Ik had er een ier uitwest van die prins Willem, die stuurde had. En toen had Sepke ook wel eens wat dingen die hij wie, nou, hier is dus de bekende boekenzaak in Jout, de Tille, dat is in Paken, Sepke Dijkstra. En Sepke is letter naar de NCV hier. Hij hier is kwalificeerd voor de journalistiek, maar hij had daar in het amusement zitten. Oké. En dus de kamer wij goed te landen bij Door de Bleker. In feite wel. Ja. Weer amusement, maar weer meer, wat wild, hè? Zongt er nog eigenlijk? Hij zongt nog wel eens, op gelegenheid, maar net zo volle mee. Nee, want hij meestal is er rond visverkeer. Hij zei je nu, dan kwam bij Maas Betieters en met een jernkje had en je ga maar even in het hok en dan kan je hem zelf wel even schoonmaken. Nou, dat zijn de lekkerste jernkjes, dat zal ik niet vertellen. Dat is, nee, hij doet dat nog altijd. Dat is, komt goed. Ja. Door de Bleker, hij wie centrale gast in het programma van Gewest tot Gewest in 1984. Wij zijn er tak en weekend werk mee, orenprogramma's van Gewest tot Gewest in Gewest-Friesland. Dag.